Een haast lege boord van de morgen naar Skilge. Toeristen binnen net meer welkom op het eiland. En de meesten die er nou nog binnen stappen op de boord naar de verste wal. Nou, maatregelen, het is een oproep van de Waddenburgemeesters, want maatregelen kunnen wij niet nemen. Maar het is uit bezorgdheid, want de huisartsen die geven aan dat de medische voorzieningen onvoldoende zijn om zeg maar ook coronapatiënten op een goede manier op te kunnen vangen. En daarnaast nog de normale zorg te blijven leveren. En dat nemen wij serieus natuurlijk. Net meer komen dus en vooral net denken dat het eiland coronavrij is. Dat is schijnveiligheid. Dat is, kijk, er wordt gecommuniceerd van coronavrij, maar wie zegt dat het hier niet al is? Iedereen moet eraan geloven. En zoals Rutte ook gezegd heeft, het gaat gewoon gebeuren. Het is niet gezegd dat het hier nu niet is. Het is in ieder geval nog niet geconstateerd. En dat is een heel andere insteek natuurlijk. Alle kroegen en restaurants binnen Tichten om werkelijke stilte heerst in de haatstritten van Midslaan. Ik denk dat de horeca ligt nu helemaal op 0, dus die zal het best wel 3 weken uit kunnen houden. Maar 8 weken is lang en als je dan een aantal personeelsleden hebt, dan is dat heel goed geregeld. Dus ik denk dat daar een goede voorziening voor komt. Alleen er wordt geen winst gemaakt, alleen de kosten worden gedragen. Dus de vooruitzichten op de zomer, en dat maakt ons nog rustig. Maar hoe langer het gaat duren, hoe krapper de tijd wordt. Er binnen nog wel een paar duizend toeristen op het eiland. De meesten zitten in vakantiehuisjes, maar lekker uitwaaien is er net meer bij. Wat we normaal gewend zijn, dat we af en toe een goede wandeling of fietstocht maken en dan even ergens opsteken, een biertje, een kop koffie of zo, dat is er niet meer bij. Dus het is helemaal zelfverzorging. Hessel jongt al 50 hier in zijn kroeg, maar dat kan van eerst echt net meer. Hij roept elke niet op thuis te blowen. Mensen, het heeft nu geen zin om hierheen te gaan, want er is gewoon niets. En dan ook helemaal niets te krijgen. Het is gewoon zinloos. Dus blijf lekker thuis. En kom allemaal in grote getalen, als deze nachtmerrie voorbij is, weer lekker naar ons eiland.